Ouwens, vandaag staan ze geen was ziek, nee? Ze staan ze geen was ziek. Waarvan aan kinderen. Op die laatste is my bro. Ik bied my R100 uit. Ik kan die game nakijken die man. Hoe man? Ik wil graag goed kijken. Heel goed. Nou Maar ik heb net gezien, hij bro, wat daar. Hij goed te doen daar, amper. Dus was amper een goal. Dat was, ja, dat zal binnen, mijn bro. Zijn die remote maar Je wil even verkeerde game gaan kijken. Mijn bokken die remote kijk hier. Hij heeft verkeerde game, als hij super strikers is, Bafana. Hij heeft verkeerde game. Bafana was die span me niet boeien, hè? Nee, wara. Sing hij. Hij heeft verkeerde game gaan kijken. Hij heeft verkeerde game gaan kijken. Ja? Die man zijn bok. Die man zijn aan voor is hij bang voor zijn bokkie. Ik kan me niet bang voor, nee. Wara, sing hij. Sing hij, ik heb net waren toegelaten om reden van... Ze van Oldburg, nee? Ja, ze van Oldburg. Oh man, het is lang al voorbij. Staan ze. Als die wat op die stoep slaapt staan. Kijk hier. Maar anyway. Toe hij man. Wacht, wat is zijn naam? Mbokozim. Dit is nog keer man hij bola. Hij nog maar vergeten van Bafana. Zie je, ik heb verkeerde game gekeken. Als wat hij bol skopt man. Als hij laatst is. Ja, wat hij bol skopt. Ja, maar hij bola. Iets op je hart man. Zij dat bok man. Ja, dat is lekker. Ik weet niet of dat lekker is maar. Ja, ouwens, ik is beoomlijk inkelopend maar. Ik zou nou als lijken mijn bok niet man. Maar kijk je man. Andere dingen zijn die wat ik geleerd heb bij zijn rap van kinders. Wie is jouw bok? Ik heb die bokkie. Ik zoek sociaal voor een meisje, maar ik als je nou op je Lucas. Luister, zing hé. Dat is ook om je op je stoep slapen en je luister in. Ze met terras in stukken heb ik gezien. Hij niet onslaap samen. Maar wat ik geleerd heb bij Zambondi, hij begon wat hij onderblijft. Die nabij Osa. Hij begon van mij gezegd, goede dingen als goed. En je moet geen gehoor, hij riekt zijn vrouw abuse homeschooling, jong. Ik word in matrassen al stuk. Deze andere vrouw voor jaren te staan van. Ja, weet je wat? Die jonge mensen van vandaag, die is vandaag fataal aan mij oom. Dit is waar, jongen. Gerard, die kon die veel gaat ook aan. Fino. Kijk gewoon. Mara, jij twee Mara? Ga het toch uit met jullie? Lieflijke dag. Lisa, mag je me raad komt te vader? Ik kom gaan voor lossen van die dag. Nee, ga niet van mij lossen, van mij wordt lossen. Ik hoor wat ze zegt. En ik ga zien, ik zal maar je ziet hoe praat om Gert en om Piet van die achter. Nee, allemaal maar praten. Ik is niks aan met te doen. Ik ga zien, mis. Oké, bye. Hier is de lat. Ik heb dan een zo'n lat. Zij het is zo'n lat, maar anyway, wat ik geleerd heb bij Zamkai waar die onderblijft. Ik geleerd heb bij hij om. Waarom heb je nog bij skills geleerd zien zijn in die samenleving en zo. Wat hij van mij geleerd is, die rechte meisje zal naar jou toe komen. Van soort zoek soort. Staan jij nou man? Hoe gaat zij komen? Soort zoek soort dat ik geleerd heb. Hoi. Hoi meisje. Ja. Waar roep jou? Hij kan eens op de mic komen. Gaan toe de raam, mijn broer. Sta nou, meisje. Sta nou, kijk, sta. Ga die oor. Ja, waar is die klok? Rico! Waar is die fucking slieter? Nee, dit is sorry. Ik heb alleen maar die porrie. Dat is mijn mensen van de stunner. Maak dit klaar. Nog lang niet maken. Het is nog simpel op. Die berg bij je op mij. Nee, wat is sorry. Vanmiddag bij me niet. Kijk met jij porrie. Het is nou al zo mooi meisje. Als het dankie, maar paraat klaar wil hoe. Kom eens aan zo, als daar ik Ik heb beter dingen om te doen. Als dan. Geef me jouw nummer. Wat is hij? Ja, dat is mijn phone man. Dat is mijn oude phone eigenlijk. Nu waar is uw nieuwe phone? Want ik ken dat ons misschien het goed is. Mijn nieuwe phone is bij de huis iPhone. Ik hou niet van met de oude roppen man. Nee. Zing. Gaat zo of gaat ze niet? Nee, ik weet dus of je weer. Ik ken mijn nummer voor jou hier. Oh no. Ik nee, ik weet,
entrepreneur. My eie besigheid. Wow, ek is bly. Elke jaar doen ek verskillende werke. Sien jy? Ek werk met die handjies, ek kan in 'n paar jaar toe kom weer. Oh, Maar as dinge maar nou goed verloop is en ek het jy. Maar ek wil man. hier heb ik mijn nummer indrukken, kan eens later verder gesels. Op WhatsApp. Ja. Maar ek is verlief op jou. Ik geloof Vind niet je in love niet at dat- first sight. Maar ze is mooi, geef me een kans. Is niks. Ik zal denken hoe, zal dat weten. Waarom je druk me voor niet recht, je draagt weer oor. Ai, maar ik is een entrepreneur. Als ik stuk kan ik zeggen. Maar ik is een entrepreneur. Wauw. Nou, zo is een vrouw dan. Nee, ja. Imagine. Ik moet denken horen, zoals ik gezegd, dus ik kan later horen zelfs. Je hebt er nog gejaan. Ik zal maar zelf niet zien. Ik weet het niet. Ik bouw huizen. Van die grond af tot boven. Ik alleen. Jij weet thuis. Jij wat zei ze boe. Ik heb een goede huis. Ik heb een mensen. Ik is Ik blij. klein was het toen was ik een boer aan het hotel. Jij leert ik in over mij. Stel. Ik is blij veel, maar ik moet naar werk gaan. Hij zei, kan ik wel weg? Nee, is een moedig. Is het zo? Ja, Mooi. dank je. Ja, oké. Nee, Zo, ik is er een lekkere man. nog niet. We zullen maar zien. Waar je mee bouwen? Ik zie je voor het aangekeken. Waar je? Ik zie hem jou. Ik is er lekker. Als ik er lekker. Ja, Sans, jij weet dat nou bouwen. Maar ik kan. Ja, ik kan aan doen. Ja. Ja, ik weet zo. Kijk hier. Kom die fijn gaat klampen. Die lijkt die. Je had hem een dang wijs mee bouwen. Je moet geen speel laag, man. Bestel. Wacht. Ja, ik ga het please komen. Ik kom nog. Oh, ja. Denzel, Mami, ma. Normaal is dat banden. Denzel wil je laten, maar je mij pa niet. Jij, de praat zo aan mij mee. Kita pa man, waarom ma? Normaal is dat banden. Pa! Jij raas op mij nu. Haakos in nou. Jij was er hier zo mee. Ik kan eens rustig op anders werken. Wat je praat die klonk aan mij. Wat er hier is van Waarom ma? Kan doen man. Je moet wachten, die onpsychiaters nog aan Nog Ah, hij is nooit vergeten in die huis. niet om te veel zo afrakken. Ja, my bro. Ja, Bobby sa my auntie sulit my bro yung. Bro, nee, hij is een gaasje van oors, mijn bro. Hij is een goed mens. Ja, nog steeds my bro. Ek sal as auntie wil my bro. Wandem. Mijn bro, waarom joh? Hij is bro van oors, mijn bro. Hij anti-hit hem, man. Nou ba my bro. Ja. Heel los die It's just the gedachten. number man. Wat zo, het is dus een nummer. Los die gedachten aan met je biceps. Los die goed. Ik kon die bro man. Yes, relax. Kan alright. Nee, my bro. Hoi. Ja, hij is er man. Wat kan Kain je na nou my weer? bro. Ik ben honger. Man honger. Man maak man sa maran. Nee, joh, die wat te laat Ja, is. ma, man, Wat te ja. laat. Mijn ma had zo van mij gezegd, ik denk, ja, mijn geval dat mensen is bouw. Maar het is een stukje brood van mij niet meer, bro. Niet eens insnijden, ja, is fokkelen naar huis, joh. Yo my bro. Maar Die ja. ba maak ek my bro. Ek drink net water my bro. Nee, mijn bro gaat te veel pas, mijn bro. Nee, die wat te laat is. Ik ga zo gieten met Dat is een rauw aardappelen niet, mijn bro. Nee, wacht maar, dat is net water my bro. En botter man, je eet het botter Maar eet. boter ook, mijn bro. Boter is ook recht. Nee man. Ik is honger, mijn bro. Die zal niet bestaan. Maar je weet Ik wel heb wat ik nog maak. nooit vandaag Weet je wat gegeten. ik had gemaakt? Zet op je wankel stoepen, waar Karel ze voor het toehier aan. Nou, ja, die mensen denken ik is een school, man. Zingen. Nee, die zit me niet daar. Vraag ze. Nee, ik kan me nog niet dat doen, Zet man. op een zingen. knieën, heel die. Vraag ze voor het toehier aan. Nee, ik is zo honger in mijn bro. Ik Maar is hoi. zo desperaat, ja. Spinnen draai man. Oh, nee. Ja. Dat is het ja. Ga het ja.